Jos, waar kan ik die vinden? Je loopt hier rond. Daar loopt hij rond. Ja, je loopt hier naam rond. Die is druk bezig. Waar kan ik hem aan herkennen? Het is zo vanzelf. Wieso? Zoet. Ja, dat is gewoon aan de persoon denken. Oh, dat ziet er zeker goed als Fred Flintstone, of niet? Nee, helemaal niet. Nee? Nee, dat zou ik ook Nee. niet zeggen tegen hem. Ik doe met oh. Nee, ik doe met allemaal die keien. Oh nee, dat klopt. Maar dat loopt hier rond. Daar loopt hij rond. Oké. Ik kan nog gewoon, mannen. Ik ga kijken. Ja, maar we moeten er wel langs lopen, denk ik, hè? Halve de winkel wel. Het laatste verstond ik niet. Is het dat? Is het dat? Ja, dat is het. Niet door de kant op de film. Vito? Limburg langs Stambrooi is dat. Of zoiets. Oh, dan kan ze wel overheen lopen. Goeiedag. Goedemorgen. Morgen. Gij ziet de boer nog. Ja, dat klopt. Wat een fantastisch project. Ja, dankjewel. Dat vinden wij ook. Ziet je van hey? Ja, ik hoor niet. Nee, maar ik bedoel, ziet je oorspronkelijk van Stramprooi die kant? Ik ben geboren in Weert, maar ik woon al meer dan 20 jaar weer in Stramprooi. Ja. Oké, maar het huis is ook net pas gebouwd? Ja. Ja. Ik dacht, nou ja, ik mag het van hem niet zeggen, maar ik zeg het toch. Dus u is bijna denken Fred Flintstone woont heen met allemaal die keien en zo. Nou, ik heet toevallig Fred, dus... nee. Niet getrouwd met Wilma? Nee. Ook niet? Nee. Hé, maar dit is toch fantastisch? Ja. Ja, dit is Wisbroek. Dit is een van de volières van Wisbroek, ja. Van wat? Van Wisbroek. Wisbroek is het bedrijf wat vogelvoeders ontwikkelt. Oh. En vermarkt aan dierentuinen over de hele wereld. En wat we hier doen zijn de R&D-activiteiten, dus het testen en het doorontwikkelen van de vogelvoeders. En, Nou, eigenlijk mogen we gaan reclame maken, maar in dit geval vind ik het wel grappig dat een R&D afdeling of volière bij Emes aan Hoes. ja, zo is het is heel Is klein geplaatst. ontstangen en het is steeds groter geworden. Dat is de... Hier werken ongeveer 4 mensen fulltime om die test te kunnen doen, te kunnen verzorgen en dan uiteindelijk die resultaten te gaan verwerken in de vogelvoeders. Ja. Ziet je een van die 4 mensen? Nee. Je hebt er verder helemaal niks mee te maken. Nee, ik mocht leiding geven aan het team, maar zeg maar vakinhoudelijk heb ik er niks mee te maken. Nee. Maar werk je ook bij dat bedrijf? Of? Ja, ik ben de eigenaar. Oké. Dus, Maar dit is toch een druim, of niet? ja, dit is het. Ja, weet je, om zulke vogels te mogen hooien. En het allermooiste is nog, niet alleen om ze te hooien, maar dus de nesten met de jonge vogels. Om er met te kweken. Want daar ga je uiteindelijk om, dat die bedreigde vogelsoorten die in gevangenschap weer hooien, dat die populaties in gevangenschap, dat die zich uiteindelijk zichzelf in stand kunnen hooien. Dus dat binnen met name de dierentuinen, hè, want daar zitten dat soort vogels, dat er kweekpopulaties komen, zodat sterker nog ze in stand kunnen blijven of zelfs weer bepaalde vogels terug uitgezet kunnen worden in het wild. Dat is eigenlijk de gedachte. Dus de dierentuinen, het is heel belangrijk dat dat soort vogels in dierentuinen zitten, zodat de mensen kunnen zien hoe mooi die vogels zijn en hoe zuinig ze moeten zijn op het habitat, hoe die vogels leven. Maar aan de andere kant is het ook een verplichting, vind ik, van de mensen die ze hooien, om ze niet zo met te hooien om ze te laten kieken, maar ook om te zorgen dat in gevangenschap populaties, dat die zichzelf in stand hooien. Maar dan bedenk ik eigenlijk nou zo van, wat je zegt, van dat ze uiteindelijk ook weer die bedreigde vogelsoorten, dat die weer in het wild uitgezet kunnen worden. Dat dat ook een doel is. Maar wie zit dat dan met die voeding? Want die voeding kunnen ze in het wild niet geven. Dat klopt. Nee, dat klopt. Dus
het project zeg maar, om vogels terug te zetten, dat is weer een heel ander project aan zich. Dat zijn inderdaad jongen die dan vanaf het moment dat ze werden geboren, werden die door de ouders opgefokt en grootgebracht. En vanaf dat moment gaan ze al een traject in. En daar is voeding één onderdeel van, maar ook het soort volières en achter de schermen, want die moeten ook niet gewend zijn aan mensen. Dat is ook geen goede combinatie als ze terug wil zetten. Dus dat zijn aparte projecten. Wij hier zelf ondersteunen die projecten, maar niet de vogels die hier gekweekt werden, die gaan zuiver naar de dierentuinwereld. Die gaan niet terug naar het wild. Hoeveel vogelsoorten zitten hier in deze volière? In deze volière moet ik tellen. Dat zijn rode ibissen, Chileense flamingo's, roze lepelaars, incasternen, witwangbomen, Chileense kier. Een stuk of 10 soorten. Ik vind, want volgens mij is dat de roze lepelaar. Dat klopt. Dat klopt. Want ja, lepelaar, ik dacht net van wat zal het zien, maar de vorm van de snavel, hè, dat is een lepelaar, ja. Kun je een lepelaar aan herkennen. In Nederland leeft in het wild hè, de Europese lepelaar. Ja, maar dit is niet roze, hè? En daar is toch familie van. Oh. Maar dit is de roze lepelaar. Eigenlijk alle vogels die hierin voorkomen, Ja? is Zuid-Amerika. Oké. Dus de rode ibissen, roze lepelaars, de zwarte, dat zijn incasternen. Die vliegen voor de kust, met name in Chili. Witwangbomen daarachter. En links achter in de hoek daar stonden Chileense flamingo's. Dus daar stonden, Die zien wat schuwer. ja, omdat we hier nu op dit moment aan het bouwen zijn Ja, met ja, een kraan, ja, ja. hebben die ervoor gekozen. Daar kunnen ze zien door de buim. Die zitten in de hoek vanuit de stroot, kunnen ze misschien het beste zien. Oh, door. Daarachter in de hoek, Ja. daar zitten ze, ja. Nou, en ze haaien zo mooi weer gisteren. En dan is het Ja. vandaag weer Nederland, hè? Hey, en wat wordt dat, is dat ook gewoon ook tuin dadelijk? Of krijgt dat ook nog een Nee, functie? dat is een stuk tuin. Dat heeft niks te maken met de vogels. Ja, dat is de voortuin. Waar haalt ze nou in godsnaam, het is puur interesse hier, zo'n boom vanaf? Dit door zo fijn over... Ik weet niet, gewoon van een echt een grote boomimporteur. In dit geval in het oosten van het land, daar halen wij onze bomen vandaan. De stenen, net zoals de stenen van het huis, die komen uit de Ardennen. Dus we gaan heel graag in de Ardennen wandelen, maar daar hebben we niet altijd tijd voor, maar dan halen we een stukje van de Ardennen hier naartoe. Hè. Nee, zonder gekken, die komen uit de Ardennen, ja. Geweldig. De buurt van Malmedy. Maar dat verhaal van dat je hier gaat wandelen in de Ardennen, dat is wel waar? Ja, zeker. Ja, oké. Zuid-Limburg, Ardennen, dat is fantastisch. Hey, en met wie woont je hier? Met het ganse gezin? Met het ganse gezin. Vrouw en kinderen? Vrouw en kinderen. Ja. En wie oud zien de kindjes? De kindjes die zijn 5 en 3. Maar dit is toch... En ik heb ook nog 3 oudere kinderen, maar die wonen inmiddels niet meer thuis. Oké, Die wonen uit huis. Dus maar ik kan me voorstellen dat dat voor die kinderen fantastisch is ook. Met allemaal die beesten. dat klopt. Dat klopt, ja. Wanneer moet het kloor zien? Deze oase. Dit jaar. Dit jaar willen we het afronden. Dus met de kerst is... Met de ja? kerst. Ja. De kleine roeien daarachter, is dat zo'n Chileense... Nee, dat is een rode ibis. Oh, dat is een rode ibis. Dat is een rode ibis. Dat is ook, dat zijn dezelfde als daarboven. Ja. Die hebben die lange kromme snavels. Oh, dat was een jongen of zo. Omdat hij Nee. een stuk kleiner was. Nee, dat is net zo groot als die daarboven zitten. joh. Oké. De jongen die zitten al in de nesten, maar die zijn in het eerste jaar zijn die bruin, zwart. Dus Hoe ziet je hier ingerold? In dit vak? dat is begonnen toen ik 8 jaar oud was en ik een koppeltje grasparkietjes kreeg. Daar is het mee begonnen. Daar is het mee begonnen. Met een grasparkietje. En uiteindelijk is het dus begonnen met een iets uit de hand gelopen hobby. En uiteindelijk hebben we dat kunnen omturnen en letterlijk van die hobby een bedrijf gemaakt. En uiteindelijk is het gewoon een, vinden wij, professioneel gerund bedrijf. Nou ja, anders zou ze zoiets niet doen. Maar dit is... Ik denk dat dit best opmerkelijk is. Zo'n voor die branche, een R&D-plek als een volière, gewoon in die eigen habitat onder te brengen. Nou, überhaupt, hè, kijk, we doen ook heel veel, maken we gebruik van de kennis en kunde van onze klanten. En testresultaten, hè, dus dierentuinen vinden ook heel veel ontwikkelingstrajecten plaats. Met het feit dat ze dat zelf kunnen doen en kunnen vertalen naar de formules
om het voer te kunnen maken. Ja, dat heeft er eigenlijk mee te maken dat wij gewoon het streven hebben om het beste voer te maken. Dus wij zijn niet begonnen Dus met we willen een goedkoop en commercieel. Nee, wij willen gewoon het beste voer maken voor die dieren, zodat ze tot 2 keer overgaan. Ja, dan is er niks zo belangrijk als dat tegen veranderingen die te maken hebben bijvoorbeeld met in bepaalde landen kunnen bepaalde ingrediënten niet meer gebruikt worden of producten. Dus we moeten blijven doorontwikkelen. Sommige producten die zijn soms niet voorradig. Andere optimalisaties die moesten echt zijn. En dan is er niks zo mooi als ze er de hele dag zelf bovenop kunt zitten om dat te zien. We hebben hier een vaste dag per 2 weken een hele dag een team van een dierenarts met zijn assistenten. Die bloedproeven doen, die dat controleren, die al die vogels managen om te kunnen kijken, oké, wie kennen we dat, niet alleen vanuit het uiterlijk, maar ook gewoon vanuit de waarde, bepaalde bloedwaarde of kwaliteit van bevedering, etc. Wie kunnen we door in de voeders nog verder gaan optimaliseren? Had je vroeger toen, misschien niet als 8-jarige met 2 grasparkietjes, maar had je in die fase van ons leven ook al zoiets van ik wil de beste zien? Volgens sommigen wel. En vroeger was dat vooral sport. Ja. En onderhand zijn dat dingen geworden. Maar het is wel een keuze. Het is uiteindelijk wel een keuze van door onze voeders bereiken wij niet de massamarkt. Het is wel een keuze om een bepaalde richting in te gaan. Okay. En dat heeft niet per se te maken met het beste willen zijn. Misschien wel een stukje van gewoon vanuit de liefhebberij ontstaan, gewoon het beste voer willen hebben. Wat uiteindelijk, vinden wij ook, een verplichting is voor dit soort zeldzame vogels om die te kunnen hooien. Dat ze ook zorgt dat het er goed met gaat. En ja, wij ontwikkelen geen commerciële voeders als honden of katten of konijnenvoeders. Daar zijn er genoeg van. Dat doen we niet. Wij zitten specifiek op die dierentuindieren.